2 van de Tulpenrally en we starten vandaag met de touringklasse in Aix-les-Bains. Ja, op dezelfde plek. Dat is vrij zeldzaam, maar meestal vertrekt de hele karavaan op dag 1. Gisteren hebben we een rondje gereden. Dus dezelfde plek, een andere klasse. First time was this for you, right? Yes, exactly. And it was a challenge yesterday, Yeah? for sure. Yes, rain, small roads, difficult map. It was fun, but still challenging. And today you're gonna lead the way. Yeah, maybe. Or maybe not. Hebben jullie er zin in? We zijn er helemaal klaar voor. Helemaal klaar voor? Ja, we hebben er zin in. Dit is jullie eerste De keer. eerste keer, ja. Waarom besloot je mee te doen aan de Tulpenrally? Er stond wel op de bucketlist, dus dat is hartstikke leuk. Oh, wat geweldig. Are you excited to start? Yeah, we'll see if I make it to dinner. It's always for you a lot of fun, right? Oh yeah, it's fun. Heeft u er zin in? Ja, heel erg, heel erg. Ja? Want gisteren ging het heel leuk. Ja? Ja, we waren vierde. Helaas hoor ik net dat we een plaatje gezakt zijn. Maar dat maakt Je hebt er nog de hele week om omhoog te klimmen. precies, nou ja, vanaf 5 omhoog. Dat is niet ver, hè? Nee, maar het ziet er goed uit. Dus, Dat zijn wel beloftes dit, hè? ja, nou ja, goed. Een voorbeeldje. We hadden namelijk een circuitje gisteren. We reden een rondje te veel. Anders waren we nu 2 geweest. Het is jullie eerste Tulpenrally. Ja, eerste keer. Een droom vanaf jongs af aan. Dus Ja? ik kom uit Noordwijk. En daar startte die vroeger. Daar finishte die vroeger. Wat geweldig om dit samen te kunnen doen dan. Ja, het is wel echt een unieke ervaring. Het is ook wel echt een momentje dat je echt met z'n tweeën bent. Maar ja, die telefoon die moet in de kofferbak. Dus het is, het is echt heel leuk. Heel leuk, zeker om samen te doen. We zijn een paar jaar geleden begonnen gewoon met rallies rijden. En eigenlijk altijd met de droom de Tulp te gaan rijden. Ja? Want als klein jongetje stond ik ook op de boulevard van Noordwijk. En nou ja, daar had je dan dat ze knijterd optrokken en daarna vol aan de ankers gingen. Ja, dat vond ik prachtig. En gisteren was de eerste dag. Hoe hebben jullie het gedaan? Linker rijtje, daar waren we trots op. Ja. Ja, van de 50 staan we 24ste. Dus nou, dan mag je niet klagen. Het was enorm hard werken tegen de tijd in. Maar dat is gelukt. Zelfs zo erg dat we op de Montchat uiteindelijk nog strafpunten hadden omdat we te snel waren. De allereerste keer Tulpenrally voor jullie. En de eerste dag zit erop en ik zie jullie nog lachen. Hoe was het? Ja, geweldig. En de omgeving is gewoon prachtig. Maar heb je daar wel tijd om daarvan te genieten? Ja, dat probeer ik wel een beetje tussendoor. En dan doen jullie ook nog mee met zo'n prachtige E-Type. Ja. Is dat een geschikte auto voor zo'n rally waarbij je toch de hele tijd compact aan het sturen bent? Het is een van de meest stijlvolle auto's van het veld, dat zeker. We zijn in stijl glijdend Gaan we door door de berg opgegaan. Nee, ik vind het heerlijk. Ik heb geen ervaring met andere rallyauto's, dus ik weet niet beter. En zoals de tripmeter en zo, dat is allemaal gesneden Ja, koek. ja, dat werkt allemaal en daar ben ik heel blij mee. Ja. Want dat is zeer behulpzaam. En vandaag gaan we de kompas uitproberen. Dat was de tip van gisteravond. Oké. Ja. Iedere dag een stukje beter en dan volgend jaar voor de winst. Ja, de ambitie was ook... Nou, dan moet hij misschien een andere navigator regelen. Je vertelde me bij de proloog dat je dit jaar wat spannender vond omdat je ging navigeren. Zeker, En ja. hoe pakte dat uit gisteren? Nou, dat is heel anders in ieder geval. Briljant beginnersfouten gemaakt, te vroeg ingeklokt, een rondje te veel op het circuit. Dat soort dingen. Maar het was leuk, maar wel fout. Oké, maar je hebt wel echt alle vinkjes gezet dus ook. Ja, dat is echt, ja, dat klopt. Ja. Maar jullie doen voor de lol mee, hè, toch? Ja, zeker. Het is echt wel heel leuk. Ja. Maar dus eigenlijk nog trotser op hoe je dochter het vorig jaar gedaan heeft. Nou, zeker. Dat is wel een groot gedeelte, ja. Dus dat zij zei, pa, ga jij nou maar eens een keer navigeren? Dat waren profetische woorden. Goedemorgen, Kees. We hebben gisteren denk ik een fantastische start van de Tulpenrally gehad. Maar dit jaar is een extra speciale, hè? Zeker. We stonden gisteren aan de start van de 72e Tulpenrally. Maar vandaag komt er nog een rally bij. Iets heel nieuws. Tulpenrally Pre-2000 gaan we voor het eerst houden. Die deelnemers komen vandaag naar Boon. Dat is ook waar de 72e vandaag finisht. En die stromen dan morgenochtend om 7:30 in. Want jullie zien het niet als een speciale klasse, maar echt als een eigen rally, hè? Ja, dit is een volledig zelfstandige rally. Het is de Tulpenrally in 4 dagen voor auto's van 25 jaar en ouder. Dezelfde mooie routes, dezelfde beleving, maken hetzelfde feestje van. Bijna allemaal nieuwe deelnemers.
Wat een heerlijke chaos hier bij de koffiestop. Ja, ze zijn allemaal eventjes van de leg, want de koffiestop is iets verplaatst Ja. door omstandigheden. Dus ze zijn allemaal iets verder moeten rijden. En dat betekent dat ze na de koffie nu ook eerst een stukje terug moeten. En dat zorgt voor ons voor hilariteit. Heerlijk. Volgens mij is het een klein wonder dat jullie nog rijden vandaag. Ja, we hadden gisteren een kleine onderbreking in onze aandrijvingsas. Maar die jongens hebben dat weer fantastisch geregeld. Dus die hebben tot 10 uur gisteravond doorgewerkt en we zijn weer onder de rood. Dus chapeau voor de jongens. Ja, dat zei hij al, want jullie gingen hartstikke goed de berg op met zo'n grote zware auto eigenlijk. Ja. En dat deed hij allemaal fantastisch. En bovenop zei hij Ja, net over topjes. We waren blij dat we Mont du Chat hadden bereikt. Echt het hoogste punt. En daar naar beneden hebben we hem laten rollen. In zijn vrij. Ja. Terug naar beneden, helemaal tot aan het einde. Ja, bijzonder. Heel bijzonder. Die zal weer rijden, dus ik denk eigenlijk, we moeten gewoon gaan nu. Jullie gaan snel verder. Wij gaan weer Succes nog. Ja, hartstikke lekker. Dus, Dankjewel. Genieten en een open auto vandaag. Nou ja, het is echt fantastisch. Vooral als je de bocht omgaat, dan krijg je zo'n hele stralen in je gezicht. Maar ik wacht wel, kijk uit naar een zonnetje, moet ik eerlijk zeggen. Maar los van het weer, hoe is het vandaag? Ja, hartstikke mooi. Het is echt fantastisch om te zien. Echt heel mooi. En dan is het wel leuk om een open auto te hebben, want je ziet een stuk meer dan onder een dakje. Ik ben benieuwd hoe het met je humeur is, want ik zag een plekje nummer 10. Ja, dat klopt. Maar mijn humeur is goed. Ja? We waren gisteren foutloos. We hadden alleen wel veel tijd. Omdat ik gewoon een domme fout had gemaakt. Nou ja, op tijd hersteld. Dus wel 0 fout, maar wel veel tijd. Dus alle straf die we hebben is tijd. Maar dat vind ik niet zo erg. En ik vecht graag vanuit de achterhoede. We zijn aan de start van de Pre 2000, een rally binnen de Tulpenrally. Ja, dat klopt, want eigenlijk is dit meer dan een klasse op zich. De Pre 2000 is bedoeld voor auto's voor 2000 gebouwd, 26 jaar of ouder inmiddels. Toch een klein beetje de toekomst van de Tulpenrally. Ja, en de toekomstige klassiekers denk ik, want er staan er toch een paar modellen tussen. Ja, het leuke is dat mensen vaak denken dat het gewoon moderne auto's zijn, die leeftijd. Maar wat hier staat is gewoon super bijzonder. Okay, Bernd, Sie gehen der Tulpenrally fahren. Ja. Denken, okay, der Tulpenrally mit der meist enge Straßen, die das gibt. Ja. Was nehmen Sie mit? Mit dem dicksten Arsch, ne? Ja. Erste Mal Tulpenrally. Erste Mal. Ja. Und warum? Marco hat gesagt, das ist eine super Rallye, lass da hinfahren. Ja. Und das ist? Das ist es. Ja. Ich hoffe, super. Mit einem Ferrari 12-Zylinder. Ja, genau. Breiter Arsch. Breiter Arsch. Ja. Und dann ist das immer, Sie brauchen den Kleber auf der Tür zu machen. Ja, genau. Das war ein bisschen schwierig, ne? Ja. Also der soll auf die Türe, der Aufkleber, aber ich glaube, wir haben es gut gelöst, ja? Ja. Das ist eine sehr gute Lösung. Ja. Gabriel. Ja, daar zijn we. Ja, en ik zie jou lachen, maar dat moet een eer zijn dat de Tulpenrally een nieuwe rally in het leven roept voor, ja, toch eventjes Youngtimer Magazine, voor jouw auto's. Ja, laten we het een eer noemen. Ja, hè? Ja, we mogen mee. Ja. Met de Tulp en Youngtimers Pre 2000. Is dit ook een stukje erkenning dat Youngtimers toch een beetje de nieuwe klassiekers zijn? Ik denk het wel. Kijk, ik had laatst nog een verhaal met iemand die zei van ja, toen een Amazon 10 jaar oud was, of een kattenrug, toen waren het al klassiekers. En nu moet een auto echt 20, 25 jaar oud zijn om een klassieker te zijn. Maar dan is het wel de auto uit de jeugd van de man van 40, 45. Die heeft een hobbyauto. En die heeft geen spaakwielen meer. Nee. En wij merken dat het Youngtimer liefhebberij dat groeit. Een stukje herkenning is het wel. Dus wij zijn bij de Tulp. Een fantastische Delta Evo Martini. Het was tot nu toe niet denkbaar dat hij aan de Tulpenrally meedeed. Ja, en daar staat hij in één keer. Maar hij kon ook niet eerder meedoen. Maar nu wel, dus vandaar hebben we deze genomen. Dus jij was blij dat jullie nou mee mogen doen als vader en zoon? Ja, zeker. Nou, we gaan het ook zien. Het is, we leggen de lat niet hoog. Weet je, we zijn meer van de gezelligheid. Ik vermoed dat het fanatisme deze week nog wel een beetje oploopt. We gaan jullie volgen deze week en heel veel plezier met die fantastische Delta. Dankjewel. Jij gaat je droom verwezenlijken. Ja, daar zijn we weer. En nu wordt het spannend, want we zijn best wel zenuwachtig. We gaan het zien en we hebben er zin in. Ik begin nu toch wel een klein beetje medelijden met jullie te krijgen.
Ja, wij eigenlijk ook wel. Je had er niet op gerekend. Wat denk je, waar ben ik aan begonnen nu? Ja, we denken er eerlijk gezegd over om een regenpakje aan te trekken, ja. Ik denk dat de enige remedie wordt, Alex. Ja, we zijn er enigszins op voorbereid. Aan de andere kant, we hebben nog nooit in de regen gereden. Dus we weten ook niet echt hoe het is. Dus nou ja, dat kan toch alleen maar meevallen, toch? Dit wordt een mooi voorproefje. Ja, we gaan het ervaren. We gaan zien. Ja, heel veel zin. De Pre 2000 die druppelt langzaam binnen hier. Ja, die hebben ook vandaag hun eerste proefrondje gedaan. Ja. Er zat nog wel wat oefenen bij als we onderweg kijken. Maar ik geloof dat iedereen nu binnenkomt. Dus ook hier komt alles weer goed. Het goede nieuws, ze komen allemaal binnen. Het slechte nieuws, deze dag zit er helaas op qua rallyrijden. Ja, qua rallyrijden is het gedaan. Morgen beginnen zij ook officieel aan de start. En vanaf morgen gaan ze ook eigenlijk gewoon met de gewone tulpenrally gewoon helemaal mee. Dan gaan we met een nog grotere groep feest vieren hier in Frankrijk. Het wordt een enorme karavaan, echt fantastisch.